Ja, ik vind het hartstikke mooi. Ik heb zelf een oude krijtelijke damesbrommer gehad, dat vind ik uniek in die tijd. Ja. Dus ik ben zo'n 40, dus ik ben nog net echt heel oud. Maar ja, ik vind het wel heel mooi. Ik mocht zelf weer graag brommen rijden. Jawel, hè? Ja. En wat is dat dan? Ja, gewoon een stukje vrijheid en een stukje toch nog de wind door je heren en mijn vrienden erop uit en lekker toertochtjes maatje. Maar wat vind je ervan dat ze even langskomen hier? Ja, dat vind ik een geweldig initiatief. Ja. Ik zou nog wel een ritje maatje willen. Het is jammer dat ze geen zijspan hebben. En dan ik nog even mooi ken. Wij zijn een Frieske brommerclub. De Frieske Nozems, 54 leden. Wij zijn een coronarit aan het houden. Dat is eigenlijk ja, pre-corona. Hè? Wij zijn in coronatijd ben we hier geweest. Om de mensen kunnen gewoon een beetje op te fleuren. En ja, toen hebben we gezegd van we komen dan een keer weer. Dat bewennen zich naar boeten te kennen. Nou, dat doen we nou goed. Ja, het is echt top. Mensen zijn gewoon niet erin. Dat we daar komen. En zo mooi vinden ze het. Ja, dat doet dus goed. En we hebben onderwijs besloten dat we het elke keer gewoon doen. Want het is gewoon leuk. Het is echt van vroeger, hè? Nostalgie. Ja. Ja, ik bedoel, maar dit is... het bandje hart weer sneller te klappen. Wil je het zingen die jongen erop? Oh, dit jongen. Oh, prachtig. Ja, ik bedoel, maar ik voel dat ik nog... mijn meidje koer dat ik nog op rijden kon, hè? Maar ja, je bent lang blij dat ik op een rollator mag. Jullie vinden dit wel mooi? Ja, joh, dat leef je weer een beetje in het verleden, hè? Ja? Jullie hier een brommen? Nou, mijn moeder. Maar ik mocht hem wel gebruiken. Dat was wat nice. Hè, dat was toen mijn moeder weer modern in die tijd. Ik ben net de enige. Nee. Er zijn een stuk of 5, 6 denk ik, die lid binnen vrouwen. Ja. Ik ben wel de enige in het bestuur. Ja. Okay. Ja? Ja, is ook wel nedig, hè? Hij had me besmet, hè? Bedankt, hè? Ja. Ja. Maar wat is het voor jou? Want hier zelf ik een brommer vroeger? Nee, vroeger ik geen brommer. Tramijnen ben ik brommer in gang. De meesten vinden het hier prachtig, hè? Ja, zeker. Maar onderwijs ook zo. Altijd aandacht, onderwijs, altijd Er zijn wijs, mensen die staan zo, die denken dat ze stonken, maar dat wie vroeger ook al zo. En er zijn mensen die staan te wuiven, net te zwaaien en de tom omheen. Dat is ook heel leuk onderwijs waar jij mij maatje. Dat is gewoon geweldig. We haalt in de protten bekijkt. Ja, hè? hele protten. Dat zeker. Ja. En dat is wel leuk. Ja, zeker. Zet een helm op, dat scheelt dan, hè? We gaan nu naar Goornetstaten. En nog meer? Hoe? Ja, dan gaan we nog naar Heermanstaten en anders komt anders. En dan ben we 4 uur klaar. Hebben we een mooi dag gehad. Toch? Ja. Ja. Oh, veel plezier nog. Hey, dankjewel. Hoi.